Ja, vandaag is een bijzondere dag, want we gaan de winnaar van de Limburgse 100 bekendmaken. De vroegste misschien af, is het immers anders dan de afgelopen jaren? Dat is niet. Want het is voor de derde keer op rij Lex Uiting met Chantal Jansen. Ha Lex. Nou, wat een toeval. Kijk eens. Hallo, hallo. Hallo. Ja, Daar komt hij bekend vuren. dit is een bekend vuur. Alsjeblieft. Wil je hem vasthouden? Wie de andere 6? De Geniet van het Leven wordt Limburgse 100 2026. Ja Lex, wie vult dat? Dat vind ik superleuk, omdat het een publieksprijs is. Hè? Dat de mensen, dich, toes, of was dan een bus, die gestumpt hebben. En het is leuk en fijn omdat dan een liedje erop wordt door mensen. En dat ze dus in dit geval het laatste liedje fijn vinden. Door het laatste liedje klinkt en iedereen nog eind die zingt. Even doen wie jij voordat het is gedaan. Voor het derde jaar op rij dit te winnen is echt geweldig. Dat had ik echt niet durven hopen. Ik vind het ook echt een eer dat Lex me destijds gevraagd had. Het is een prachtig liedje. Ik vind het nog steeds heel mooi om te zingen. Het hoogtepunt was natuurlijk in de Ziggo Dome met Lex en ook met Frans. Ik hoop dat heel veel mensen er nog heel veel plezier aan beleven aan het laatste liedje. Want dat huren wij altijd. Dat mensen het een prachtig nummer vinden. En dat vind ik ook. En ik vind het echt heel erg tof dat iedereen weer op ons gestumpt werd. Dank je wel daarvoor. En heel veel leefs. Een liedje